Zo'n temper hier is er in Nederland een hudde discussie aan de gang over de kleur van Zwarte Piet. Goe mensen vielen haar kwetst en discrimineren. Piet zou net meer zwart wezen matten. En daardoor vielen andere mensen het als zo'n traditie haar oppakt worden. De zaak luidt te gevoelig, zei Toomba. Dat mensen elkaar ook heel erg napraten. Ik hoorde op een gegeven moment een klein kind op een journaal zeggen van ja, ze pakken onze traditie af. En ik denk dat het was een kind van tussen de 4 en de 6 jaar. Ik denk ja, weet jij al wat traditie is? Op een poster luidt je de Sinterklaasen en jou elkaar een high five. Het is de bedoeling dat bijnen zo aan het denken zet worden hoe Sinterklaas en zijn Pieten. Wat we proberen ook met deze actie wat op gang te brengen. En ook door kinderen ernaar te laten kijken, onbevangen. En een uitdaging van maken Sinterklaas die voor iedereen, een Sinterklaasfeest wat voor iedereen leuk is. Na je weken krijg je de basisschool de poster.